Een van harte goedenavond en welkom bij Lime at 9, ons dagelijks journaal. Vandaag in Lime at 9. DNA-voorzitter positief over toekomst Suriname. Nikeri Indoor Stadion NIS wordt gerenoveerd. Stichting Stiwewa krijgt 10.000 SRD voor schoolprojecten. En Trump roept op tot eenheid in VS. Sharon Trading, dakplaten, roldeuren en aluminiumfabriek, gelegen te Oost-West-verbinding nummer 189C. Hier bent u terecht voor al uw dakplaten in alle kleuren en gewenste afmeting. En niet te vergeten, roldeuren in alle formaten en kleuren met of zonder motor, keukenmeubilair, keukenkasten in alle kleuren. Stevige schuiframen met diverse soorten glazen, tweedelig, driedelig en vierdelig, schuifdeuren tweedelig, driedelig en vierdelig en in alle gewenste afmetingen en met installatie. Ook hebben wij meubelbuizen voor verkoop. Sharon Trading, dakplaten, roldeuren en aluminiumfabriek. Open van maandag tot vrijdag van 8 uur 's morgens tot 5 uur 's middags en op de zaterdag van 8 uur 's morgens tot half 2 uur 's middags. Adres Oost-West-verbinding nummer 189C en voor alle informatie kunt u bellen met 355 188 of 355 275. Staatshoofd Desi Bouterse heeft gisteren in de congreshal 163 bijzondere burgers gedecoreerd. Dit gebeurde zoals gebruikelijk in verband met de viering van de Onafhankelijkheidsdag. Het gaat om burgers die zich op maatschappelijk en ander vlak verdienstelijk hebben gemaakt. We zijn aan de vooravond van de herdenking van 41 jaar Srevidentie van ons geliefd land. Het is, zoals reeds diep geworteld in de collectieve geest van ons volk, dus het moment om gezamenlijk als volk ode te brengen aan onze broeders en zusters, burgers van ons land, die zich op opvallende, onbaatzuchtige en voorbeeldige wijze zich verdienstelijk hebben gemaakt voor Suriname en de Surinaamse bevolking. De president bedankte de mensen voor het werk dat zij hebben gedaan door het volk te dienen. Hij gaf aan dat het een voorrecht en een eer is om namens de regering hen als voorbeeld aan het publiek te stellen. Mag ik u dan allen, mede namens de First Lady en de regering van onze republiek, feliciteren met deze bijzondere en zeer verdiende, door de gehele gemeenschap gedragen waardering. Maar laten wij toch wel weten dat we als gemeenschap ons best doen om u de juiste waardering te geven. Maar we beseffen wel dat de juiste waardering u uiteindelijk zult ontvangen van de Almachtige. U hebt het niet voor het speltje gedaan. U hebt het niet voor ons gedaan. U hebt het uit uw eigen gedaan.
De stichting WinTY en Omgeving onder leiding van Robbie Berghout heeft vandaag een geldsbedrag van 10.000 SRD mogen ontvangen van DNA-voorzitter Jennifer Geerling-Simons. De middelen zullen worden gebruikt om het onderwijs in Paramaribo-Zuid te versterken. We zitten hier met de Vereniging van Parlementariërs voor Kinderen en Jongeren, althans 3 leden. Mevrouw Arthur Kromo is onderweg. De penningmeester, Bova, de voorzitter en andere bestuurslid Lid Breveld. De Vereniging van Parlementariërs voor Kinderen en Jongeren is een vereniging die gewoon dwars door het parlement gaat. Iedereen mag lid worden of een politieke partij. En we hebben ons voorgenomen in ons politiek werk de nadruk te leggen op het welzijn van kinderen en jongeren. En we hebben ons daarvoor beijverd. Maar ook los van het werk in het politieke en het bestuurlijke hebben we gezegd, we gaan ook van onszelf iets bijzetten. Zodat we af en toe initiatieven kunnen ondersteunen. We praten ook altijd met organisaties en bedrijven die dan ook rechtstreeks kunnen ondersteunen. En in dat kader hebben we vastgesteld dat er een paar organisaties zijn die we structureel ondersteunen. Omdat we hebben gezien dat het werk van die organisaties gestadig en duidelijk structureel is in de buurten waar ze opereren of met de doelgroep waar ze opereren. En Stiwewa is een van die organisaties. We hopen in het komend jaar ons werkvlak wat uit te breiden. En Stiwewa is een organisatie, net als de andere die we ondersteunen, die ons daarbij ook kan helpen door met ons samen de best practice te delen en adviezen te hebben. We hebben nu besloten dat gezien het grote project dat Stiwewa uitvoert in Paramaribo-Zuid voornamelijk, met veel scholen, veel leerlingen, helpen de leerlingen van de straat te houden, het verzuim te minimaliseren, de sport te introduceren, huiswerkbegeleiding te gaan doen, een project van een heel jaar. We weten dat dat niet weinig moeite en geld kost. Dus vandaar dat de vereniging heeft besloten om dit initiatief behoorlijk te ondersteunen. En het besluit is geweest voor 20.000 in 2 tranches. Waarbij de eerste tranche vandaag gaat worden uitgekeerd, uitbetaald. De cheque wordt gegeven. En dan hopen we na verloop van weken, maanden, de volgende tranche te geven. Waarbij er wat verslag wordt uitgebracht over hoe het is verlopen. We willen hiermee de vereniging Stiwewa stimuleren om door te gaan met het werk. Dat is wat wij ook doen. Wij gaan niet zelf, we doen onze dingen zelf, maar dat is apart. Deze vereniging wil alles en iedereen in die samenleving die zich inzet voor kinderen en jongeren ondersteunen in het werk, technisch of anderszins. Of networking, wanneer de organisaties ons nodig hebben om de minister te bereiken, etc. Ik wens u in elk geval heel veel succes met het programma. En we zullen het volgen. En de volgende tranche zal ergens begin volgend jaar gegeven moeten worden om het project door te kunnen laten doen. Ik ga u dit overhandigen, de cheque van 10.000. En onze penningmeester staat al klaar met uw kwitantie die u moet tekenen. En dan gaat u dat voor ons tekenen. En succes. En we blijven dit werk ondersteunen. Berghout, die dankbaar is voor de donatie, vertelt hoe het gesteld is met de onderwijsresultaten in Paramaribo-Zuid. Ik wil de voorzitter van harte danken en de vereniging van parlementariërs. Het is niet de eerste keer dat Stiwewa ondersteund wordt vanuit dit instituut. We zijn heel erg blij mee. Ik moet ook de voorzitter complimenteren voor het geheugen, want het dossierkennis. Ik ben even iets meer te vertellen voor het project. Het is goed dat we erop ingaan. Het is voor ons van essentieel belang. Voor het eerst gaan we het zo groot opzetten. Het gaat om meer dan 15 scholen die we willen optrekken qua slagingspercentage. We hebben gehoord in het nieuws hoe het Schandikering fantastisch, Sarah fantastisch. In Paramaribo-Zuid was het baars slecht met de slagingspercentages. En dat willen we verbeteren. En om het te doen met onze mogelijkheden, dan moeten we integraal aanpakken. We willen hebben dat weer kennis geven aan kinderen, dan moeten de kinderen op school zijn. En u mag weten dat verzuimpercentages in die regio schommelt van tussen 20 en 40%. Is hoog. Tussen 20 en 40%. Dat betekent, als een school 300 kinderen heeft, er momenten zijn waarop er 100 kinderen niet aanwezig zijn. Dat is heel veel en onaanvaardbaar.
Het Nikeri Indoor Stadion krijgt een grote renovatiebeurt. Dat zegt NDP-parlementariër van Nikeri Giano Snip in een interview met onze nieuwsdienst. Het ministerie van Sport en Jeugdzaken is belast met de renovatie. Hij vertelt meer hierover. Vanmorgen hadden we een gesprek met de minister omtrent de begrotingsbehandeling 2017. En ter sprake is gekomen dus dan de renovatie van NIS Nikeri, onze sporthal daar. De goedkeuring voor de renovatie is geschied. Er is al materiaal, dus men gaat dus dan nu richting Nikeri met dat materiaal om dus dan samen met RO, de mannen van RO, OE en Milieubeheer de renovatie te starten. Dus dat is goed nieuws. We wachten reeds lang erop. Hoe ziet NIS eruit nu? Nou, het ministerie was al begonnen met opruimingsactiviteiten en enkele zaken wegdoen, zodat men direct kan starten met de renovatie wanneer het zover is. Dus nu is men daar dan ready daarvoor. Wordt er wel gespart op dit ogenblik? Ja, andere locaties. En u moet weten dat het ministerie dus daar ook het project Konawang heeft. Op Jopo, Paradijs en Wageningen. En bij het zwembad Nieuw Nikeri en bij de technische school in de meester van Petterpolder. Er kan nog meer gebeuren in Nikeri als het aankomt op het sportgebeuren, vindt Snip. Zo ziet hij graag meer investeringen in de zwemsport, atletiek en cricket. Het ministerie moet dat gaan aanpakken, zodat veel meer mensen zich kunnen bewegen en aan sport kunnen doen. Maar het is redelijk, dus het kan alleen maar beter. In welke sportsectoren zou er moeten worden geïnvesteerd, los van voetbal, volleybal, wat we al kennen? Zwemmen vind ik, zwemmen, atletiek. Tennis kan men ook aanpakken, samen met NTC. Dus je hebt zwemmen, tennis, atletiek. En ik denk dat men ook meer moet gaan stoppen in cricket. Want Nikeri is dus dan ook een cricketdistrict. DNA-voorzitter Jennifer Geling-Simons is heel erg positief over de toekomst van Suriname. Onze nieuwsdienst sprak met haar in verband met de 41ste onafhankelijkheidsdag morgen. Ze ziet graag dat de economie van het land wordt gediversifieerd. Nou, we moeten blij zijn met deze dag. De mensen die geliefd hebben en groot geworden zijn voor de onafhankelijkheid, die weten dat het een ander land was. En het was echt niet altijd beter, zoals je sommige mensen wilt zeggen. In elk geval waren de hoge posities en de belangrijke functies veelal niet weggelegd voor Surinamers. En waar dat wel zo was, waren het specifieke zaken. We hebben gezien dat we ook internationaal ons eigen belang niet konden behartigen. We hebben gezien dat onze nationale productie niet echt op gang is gekomen toen. Er waren wel specifieke productieplantages, maar de uitbreiding van onze nationale productie is niet geweest. We hebben een 41 jaar achter de rug met ups en downs, zoals elk leven gaat, ook van de individuele persoon. En we hebben dingen daaruit kunnen leren. Wat me zeer verheugt is te zien tussen toen en nu, hoe onze verschillende bevolkingsgroepen, etnische groepen, een duidelijke vooruitgang boeken in het leven met elkaar en het bezig zijn met elkaar. De jongere mensen, hoe jonger de mensen, hoe meer je ziet dat de mensen op een bepaalde manier echt samenleven. Wat 50 jaar geleden of zo niet zo was. En toen ik een kind was, was het ook nog niet zo. Het was al beter dan toen mijn moeder een kind was, want dat heeft ze me vaak verteld. Maar we zien dus de vooruitgang. En dat vind ik heel belangrijk, omdat alle economische vooruitgang belangrijk is. Maar als we samen met elkaar niet zullen kunnen leven, dan kunnen we in Suriname niet leven. We moeten echt met elkaar goed omgaan om dat te kunnen. Dus daar ben ik blij om. Een paar dingen hebben we nog niet bereikt. En we hebben wat stappen gezet, maar we zijn er lang nog niet. En dat is de diversificatie. Dus onze economie is te veel gericht op mijnbouw. We hebben de kwalijke gevolgen daarvan gezien. En het heeft dubbele problemen voor ons gebracht. Het geeft ons om de zoveel tijd een neergang in onze economie. Maar het geeft ons ook politieke problemen. Want het is natuurlijk leuk aan beide kanten om elkaar de schuld daarvan te geven. En hoewel je bij elke regering
kan gaan zien dat er dingen zijn die misschien niet goed zijn gedaan, is in het algemeen de basis van het probleem hebben we dan misschien over het hoofd gezien. 30, 40 jaar lang, nog langer. En ik denk dat het de hoogste tijd is dat we nu toch wel met z'n allen die ommekeer maken. De hackers die zich uitgeven als de internationale hackersgroep Anonymous hebben nog meer sites aangevallen. Zo meldt Star News. Alle internetdiensten van DSB zijn momenteel buiten werking. Behalve gov.sr gaat het nu ook om DSB Bank, SMS 597 en de website van de Nationale Democratische Partij, de NDP. In een e-mailbericht vraagt de hackersgroep om $10.000 over te maken naar een Bitcoin-adres. Indien dit niet gebeurt, zal het bedrag elke dag worden verhoogd. De groep stelt dat de regering corrupt is en daarom wordt de aanval gedaan. De aanvallers zeggen dat de regering het bedrag moet storten. This transaction must be done by the government. We are not after the people's money. The tablets have turned government. The people want their money back. Het staat in de mail. Intussen heeft Curtis Hofwijk bekendgemaakt dat de groep Wij Zijn Moe niet achter deze aanval staat. Dat waren het voor de binnenlandse berichten. Moraya vertelt aan ons wat er vandaag te zien valt tijdens Sport Elite. Tot zo. Straks in Sport Elite Daily Update. Eto'o moet vrezen voor celstraf van 10 jaar en krankzinnige boete. ZW Mengao brengt seriestand gelijk. En Golden State Warriors geeft LA Lakers pak slaag. Tot zo. De chauffeur van een Amerikaanse schoolbus die maandag verongelukte in Chattanooga in de Amerikaanse staat Tennessee, liet de bus mogelijk bewust crashen. Een moeder van 3 leerlingen die in de bus zaten, heeft gezegd dat de chauffeur vlak voor het ongeluk riep: "Zijn jullie klaar om te sterven?" In de bus zaten 37 leerlingen van de Woodmore Elementary School, een basisschool. 5 van hen waren op slag dood, een 6e overleed gisteren in het ziekenhuis. Er raakten 23 passagiers gewond, van wie 2 of 3 zeer ernstig. Voor het leven wordt gevreesd. Was the school bus crash that killed 5 children a deliberate act? The bus is flipped over. It's occupied with children. The mother of one victim told CBS Radio that the accused driver asked the kids on board, "Are y'all ready to die?" My daughter said that he was speeding around a curve and asked them, "Are y'all ready to die?" The arrest affidavit accuses 24-year-old Jonthony Walker of driving well above the 30 miles per hour speed limit when he lost control. The bus flipped over and smashed into a tree. Dad Craig Harris says his 2 kids were injured in the crash. He says he had concerns about the driver. There has been times where I've seen him going a little faster than he probably should be going. Walker's mom is asking that everyone keep an open mind. He is a marvelous son. He's never been in trouble before, she says. Today, the mangled wreck of the bus was hoisted onto a flatbed truck and driven away. We're also learning about the little ones gone too soon. 5 terreurverdachten die vorig weekend in Frankrijk werden opgepakt, hadden plannen om op 1 december aanslagen te plegen in en rond Parijs. Ze hadden onder meer het hoofdkantoor van de Franse Binnenlandse Veiligheidsdienst in Levallois-Perret, het hoofdbureau van de recherche, een gerechtsgebouw en de Chambre à l'Aïs in Parijs en Disneyland in Marne-la-Vallée op het oog, melden bronnen bij de politie. De doelwitten en de geplande datum werden achterhaald op basis van informatie die werd aangetroffen op een smartphone. De 5 verdachten werden zondag opgepakt in Straatsburg en Marseille. Authorities in France have arrested 7 men and say they foiled a terror plot which was envisaged for some time. Bernard Cazeneuve, the country's interior minister, did not reveal the site of the planned attack, but said an anti-terrorist operation led by the General Directorate for Internal Security under the authority of the judiciary took place overnight between Saturday and Sunday in Marseille and Strasbourg. It led to the arrest of 7 people aged between 29 and 37 of French, Moroccan and Afghan nationalities.
Most of the arrested suspects are said to have come from Strasbourg, but the city and its famous Christmas market are not reported to have been the target of the planned attack. France remains in a state of emergency following last year's Paris attacks, which left 130 people dead. Bij een bomaanslag op de parkeerplaats voor het gouverneurskantoor in de zuidelijke Turkse stad Adana zijn donderdagochtend zeker 2 mensen om het leven gekomen en meer dan 20 gewond geraakt. Dat heeft de burgemeester gezegd tegen de nieuwszender CNN Turk. Volgens het persbureau DHA ontplofte een in een auto verborgen bom. Turkije is in de afgelopen maanden meermalen getroffen door aanslagen van de verboden Koerdische Arbeiderspartij, PKK, en de daarmee verbonden groep TAK. Andere aanslagen zijn gepleegd door de terreurmilitie Islamitische Staat. A car bomb attack in Turkey has killed at least 2 people and wounded more than 30 in the southern city of Adana. Footage from the scene showed vehicles ablaze in a car park outside the governor's office. The force of the blast also caused widespread damage to buildings. Adana lies around 16 kilometers from the Incirlik air base, which has been used by US forces to launch strikes against ISIL targets in the region. In March, Washington ordered its military personnel and diplomats out of Adana and 2 other provinces in Turkey because of security concerns. While there's been no immediate claim of responsibility for the bomb blast, Turkey has been hit by a string of ISIL and PKK terror attacks over the past year. Aankomend president Donald Trump heeft zich ter gelegenheid van Thanksgiving Day tot het Amerikaanse volk gericht met een oproep tot eenheid. De in een verbitterde verkiezingsstrijd opengereten wonden moeten langzaam helen, zei Trump in een videoboodschap die aan de vooravond van het familiefeest werd verspreid. Wij hebben nu de kans geschiedenis te schrijven en echte verandering naar Washington te brengen, zei Trump. Hij sprak de hoop uit dat de Amerikanen als één natie naar voren kijken, gesterkt door een gemeenschappelijke wil en gemeenschappelijke vastbeslotenheid. Thanksgiving Day is samen met Kerstmis de belangrijkste familiedag in de Verenigde Staten. Trump viert het feest met zijn gezin in Palm Beach in Florida. We've just finished a long and bruising political campaign. Emotions are raw and tensions just don't heal overnight. It doesn't go quickly, unfortunately. But we have before us the chance now to make history together, to bring real change to Washington, real safety to our cities, and real prosperity to our communities, including our inner cities. So important to me and so important to our country. But to succeed, we must enlist the effort of our entire nation. This historic political campaign is now over. But now begins a great national campaign to rebuild our country and to restore the full promise of America for all of our people. Dat was het dan weer voor Lime at 9. Namens de hele Lime TV-familie wensen wij u een prettige Srevidentiedag toe en ook een heel fijn weekend. Wij zien u weer maandag tijdens Lime at 9. Goedenavond.